Ja, en in de aflevering van vandaag van Natuurlijk Limburg maken we een ballonvaart boven Noord-Limburg. We vertrekken met de ballon aan de rand van Wellerlooy. Ja, en dan gaan we bezoeken natuur, cultuur, monumenten. Ik denk bijvoorbeeld aan kasteel Wel, bij dat laatste. En als ik we zeg, dan is dat natuurlijk onze gids, Edmond Staal, medewerker van Stichting Het Limburgs Landschap. Zo, we zijn weer volop aan het voorbereiden voor de vaart van vanavond, dames en heren. We gaan aan de rand van Wellerlooy de lucht in en dan gaan we richting het Maasdal. We hopen de Rode Hoek te doen, wel, maar dat merkt u vanzelf. Ballonvaarder Ton Curvers en zijn team brengen nu alles in gereedheid voor de ballonvaart. De wind brengt de luchtballon nu boven de Maas. Door de golfslag van schepen kalft op sommige plaatsen de oever af. Hier is dat goed te zien. Van de afgekalfde oever kijken we nu in de richting van de Koninginnenbrug. Deze brug is de bekende oeververbinding tussen Wel en Wansum. Aan het kleurverschil is heel mooi de dijk te herkennen. Die is aangelegd om wel droog te houden. Maar als u die dijk volgt, dan komt u uit bij het kerkhof. Daar lag vroeger ook de kerk en die lag vanzelfsprekend hoogwatervrij. En de muur eromheen geeft al aan dat de mensen vroeger zo dom nog niet waren. Wel is terecht trots op haar kastelen. Het is een van de mooiste kastelen van Noord-Limburg. Het is ontstaan in de 13e eeuw toen ze eigenlijk hier bezig waren om het veer naar de overkant te beschermen. In de loop van de tijd groeide dit uit tot een heel groot complex. Vanuit de lucht is dat prachtig te zien. Het heeft dubbele grachten om het kasteel liggen. Er rust ook een vloek op dit kasteel. Er zullen nooit langer dan 3 generaties achter elkaar eigenaren op dit kasteel zitten. We zagen het al vanuit de lucht. Er is veel groen rondom het kasteel, dus een ontmoeting met een eekhoorn ligt voor de hand. Het blijft een aardig gezicht. Een eekhoorn die eet uit het vuistje. Mooi te zien vanuit de lucht. Dit natuurontwikkelingsgebied De Baant, in bezit van Stichting Het Limburgs Landschap. Plassen met bomen begroeide dijkjes en graslanden wisselen elkaar af. Wel ligt eigenlijk vlak bij de Maas. En dat betekent dat het gevaar op overstromingen in de winter natuurlijk heel reëel is. Dat is ook de reden waarom ze na 93 en 95 de dorp zijn gaan beveiligen door de aanleg van kades. En voor die kades hadden ze klei nodig. En waar kwam die klei vandaan? Uit het Maasdal. En het gebied wat hiernaast het dorp ligt is De Baant. En dat heeft daar eigenlijk helemaal zijn ontstaan aan te danken. Want ze hebben het na de kleiwinning volledig op een natuurlijke manier tot ontwikkeling laten komen. De grote plas op de voorgrond is het Reindersmeer. Een plas ontstaan door grindwinning tientallen jaren lang. Het is nu onderdeel van het Nationaal Park en ontwikkelt zich echt tot een heel mooi natuurgebied. Meer naar de Maas toe ziet u dat het overloopt in het Leukemeer. En dat Leukemeer is het gebied waar zeg maar, de dolle actieve recreatie is. Dus rust rondom het Reindersmeer en lekkere actieve sportieve recreatie op het Leukemeer. Het grote landbouwgebied hier heet het Welse Meer. Voor de ontginningen was het een moerassig gebied. En met de camera zoomen we nu in op restanten van een zogenaamde eendenkooi, begrensd door een rij bomen. De zon gaat onder en ballonvaarder Ton Curvers gaat op zoek naar een geschikte landingsplaats. We steken nu ter hoogte van Wel de Maas over.